Johnny. Frida. Pierkje. Hey. Sally. En Pierkje. Wat een miggen. Rijntje. Mensen Tije. Marije. En Sjerkje en Mathilde. En daarachter is nog uniek. En bij mij Steen, Meerte en Rechtje. Dat is doodingen. Bah. O jee. Hey Johnny. Frida. Hij is dikwijls zo vol miggen. Hoe ken dat? Nou, die staat daar even heen. Kom maar. Kom maar. Oh, Uniek moest even plassen. Pierkje. Wij gaan hem heen. Kom maar. Rijntje. Mensen Tije.
Richtje. Mirte, Mistral, Dontje, Vanneglo en Gamieden. Kom maar! Uniek. En Frida. Doe maar. Eeuw. Hop, hop, hop. Nou, ze vallen net. Doe maar. Oh. Oeps. Oh. Sorry. Hop, hop, hop. Cirkje. Ik zie wat leuks. De eindjes van de buurman. Cirkje, Mathilde. Sally. En Marije. Doe maar. Je maar naar binnen. Hup. Doe maar. Hup. Doe
maar. Ja, jij met de Ruud. Doe maar. Sally en Marije. Rechtsje en Mirte. Karijntje. Doe jij maar in die box. Zo ik. Hup, hup, hup. Kom maar, jongen. Nee. Ja. Toe. Een shirtje nog. Nou. En Mathilde. Koek, koek. Waar is Jerry? Hier maar in deze box. Kom maar. Kom maar. Daarnet. Daarin.